Hallo schat. Oh mijn god. Wat is het een rommel hier. Jij zou toch schoonmaken vandaag? Schoonmaken en opruimen. De keuken is ook al super ranzig. Heb je weer de hele dag lopen lanterfanten en zitten niks of zo? Ik zat dus op de bank en ik wilde gaan opruimen. Maar toen kwam er een wasbeer door het raam. En die ging zo rennen hier in de woonkamer en in de keuken. En nou, die heeft er dus een rommeltje van gemaakt. En ook de keuken ranzig gemaakt. En ik moest een uur achter hem aanrennen. En toen eindelijk had ik hem en heb ik hem naar buiten gebracht. Ja. Anyway. En toen was ik zo moe. Nou, toen moest ik even uitrusten. En toen kwam jij al, schat. Nou, hou maar op met dat gelul, jij luilak. Ik doe het zelf wel weer. Hallo allemaal, Dutchies to be. Voordat we beginnen wil ik eerst mededelen dat deze video wordt gesponsord door jullie. Ja, deze video en eigenlijk al mijn andere video's worden of zijn gesponsord door jullie. Waarom? Nou, omdat jullie degene zijn die mij volgen. En zoals je ziet heb ik hier 2 mooie ballonnen met 50. Want afgelopen zondag heb ik eindelijk mijn 50.000 volgers gehaald hier op YouTube. Dus 50.000 sponsors. Om jullie te bedanken organiseer ik een giveaway op Instagram. En deze giveaway loopt tot en met zondag 7 november. 23:59. Dus als jij mee wilt doen, kijk dan naar de link in de beschrijving. Deze leidt je direct naar de Instagram post. Verder gaan we vandaag kijken naar woorden die je kunt gebruiken als iemand je irriteert. Als die persoon lui is, niks doet, allemaal onzin vertelt of als iets heel vies is. We hebben een paar voorbeelden gezien in de intro. Bijvoorbeeld de woorden niksen en lanterfanten, als iemand niks doet. Het woord ranzig, en dat betekent vies, heel vies. Het woord rommel, een mes, een rommeltje. En het woord gelul, en dat betekent onzin. We gaan nu naar 4 categorieën kijken waarin je deze woorden kunt gebruiken. En dan laat ik nog een paar andere synoniemen zien, zodat jij later, als je wilt, jouw irritatie goed kunt uiten. Nou, we beginnen dus met de woorden voor niks doen. We zagen dat Kim zei: heb je weer de hele dag lopen lanterfanten en zitten niks of zo? Heb je weer de hele dag lopen lanterfanten en zitten niksen? En dit is grappig. Lopen lanterfanten en zitten niksen. Lanterfanten is dus ook niks doen. Maar waarom lopen lanterfanten en zitten niksen? In het kort, dit zijn zinnen in de duratief. De duratief betekent wat je aan het doen bent of aan het doen was. Dus bijvoorbeeld in plaats van je loopt te lanterfanten en je zit te niksen, kun je ook zeggen je bent aan het lanterfanten en je bent aan het niksen. Als je meer wilt weten over deze constructies met ook lopen en zitten en bijvoorbeeld staan voor de duratief, dan kun je deze video kijken. En als iemand niks aan het doen is, dan kun je hem een nietsnut of niksnut noemen. Als je een nietsnut bent of een niksnut, dan ben je nergens nuttig voor. Je kan niemand helpen. En van het werkwoord lanterfanten kun je ook zeggen dat iemand een lanterfant is. En dat is ook a good for nothing. Je bent nergens goed voor. Niemand kan jou gebruiken. 2 andere woorden zijn lummelen en luilakken. Dus
Ik ben de hele dag aan het lummelen. Dat betekent ook niet echt specifiek iets doen. Je bent ook weer aan het rondhangen. En als je iets doet, is het niet specifiek belangrijk. En je bent aan het luilakken. Betekent ook dat je heel lui bent die dag. Want luilakken komt van het woord luilak. En dat komt weer van lui. So being lazy. En een luilak is iemand die de hele tijd lui is. So someone who's lazy all the time. En je hebt ook van het werkwoord lummelen het woord lummel. En dat is iemand die sloom is en onhandig is en een beetje boers. En soms een beetje dom. Dus niet de allerhandigste of intelligentste persoon. De tweede categorie is woorden voor vies. Vies kan zijn dat iets vies is, so it's dirty or gross. Of dat iets niet lekker smaakt of niet lekker ruikt. Of taal kan ook vies zijn. Dirty language. Wat Kim zei eerst was, de keuken is ook al super ranzig. De keuken is ook al super ranzig. Dus heel, heel vies. It's filthy. Nou, ranzig kun je ook gebruiken als iets niet lekker ruikt of smaakt. Dus bijvoorbeeld, oh, wat ruikt het hier ranzig. Het ruikt naar kattenpis. Of deze sojamelk ruikt ranzig en smaakt ranzig. Heel, heel vies. Maar dat is niet zo gek, want hij is al een tijd over de datum. Dus hij is niet meer goed. Het is bedorven. En voor taal kun je zeggen dat iemand ranzige verhalen vertelt. Nou, dat kan ofwel zijn dat hij praat over dingen die gewoon vies zijn. Ja. Of dat hij of zij een beetje obscene verhalen vertelt. Andere woorden die je kunt gebruiken zijn smerig of goor. Dat zijn perfecte synoniemen. Bijvoorbeeld, de keuken is smerig of de keuken is goor. De sojamelk ruikt en smaakt echt smerig of ook goor. Of hier ruikt het smerig of het ruikt hier goor door de kattenpis. Of je kan ook zeggen iemand slaat smerige taal uit of iemand slaat gore taal uit. En dan praat die persoon ook over obscene dingen. En dan kun je zeggen sla niet van die smerige taal uit of sla niet van die gore taal uit. Dus gebruik niet van die obscene taal. Mensen die heel vies zijn of over veel vieze dingen praten, die kun je viespeuk noemen. Viespeuk is iemand die zelf niet hygiënisch is of ook obscene taal gebruikt. Of een goorlap. Dat is hetzelfde. Dus een viespeuk of een goorlap. Dan voor als het ergens een rommel is. Kim zei, wat een rommel hier. Het is niet opgeruimd. Het is niet netjes. Nee, het is een rommel. Alles ligt overal. Het is een rommeltje. Het is een troep. Troep is ook een goed woord. Je kan hier ook een werkwoord van maken. Namelijk bijvoorbeeld rommelen of een rommeltje maken. Nou, een rommel maken of een rommeltje maken betekent dat je zelf overal alles neergooit. Ja, so making a mess. Maar een beetje rommelen betekent als je zegt, ik heb vandaag niet veel gedaan. Ik heb een beetje gerommeld in huis. Dat betekent dat je kleine taakjes hebt gedaan. Niet specifiek iets heel groots of iets belangrijks gedaan, maar in huis kleine dingetjes gedaan. Dus dat is een beetje rommelen in huis. Of je kan ook zeggen, ik rommel maar wat aan. Ik doe maar wat. Dus je doet bepaald werk, maar je weet niet precies wat je nou doet. Je hebt niet echt een idee, maar je doet maar wat. En met niet heel veel precisie of zo. Ja, ik rommel maar wat aan. Andere woorden voor rommel of rommeltje is dus troep of een bende of een puinhoop of een rotzooi. Dus wat is het hier? Een
puinhoop. Wat is het hier? Een bende. En je kan dan zeggen, je maakt er een puinhoop van. Je maakt er een bende van. Je maakt er een rotzooi van. Een rommeltje van. De laatste categorie is voor als iemand onzin vertelt. So when someone is talking nonsense or bullshit. Het eerste woord dat je kunt gebruiken voor onzin is flauwekul. Ook hou van dit woord, flauwekul. Wat een onzin, wat een flauwekul. Wat je nu zegt is echt flauwekul. En als je iemand flauwekul verkoopt, dat kan ook, dan vertel je hem dus ook eigenlijk een onzinverhaal. Niet de waarheid. Misschien een leugen of misschien tussen de waarheid en een leugen. You're selling them rubbish. You're selling them nonsense. You're talking rubbish. En dan degene uit de intro. En dat was dat Kim zei. Nou, hou maar op met dat gelul. Hou maar op met dat gelul. So cut the crap. Stop this bullshitting. Cut the crap. En dat was omdat haar vriend, wat is zijn naam? Geen idee. Een heel verhaal vertelde. Wat niet waar was. Ja, met de wasbeer. En de wasbeer maakte een rommel en bla bla bla. Dat was niet waar. Het was gelul. Je kan ook zeggen, wat een geouwe hoer. Dat is ook als iemand of mensen praten en het gaat echt nergens over. Wat een geouwe hoer. Het werkwoord van gelul en geouwe hoer is lullen en ouwe hoeren. Een lul is ook een penis of een man die niet zo aardig is. En een oude hoer is een hoer die oud is. Een prostituee die oud is. Maar er zijn dus ook werkwoorden van ontstaan. Lullen, ouwe hoeren. En dat betekent ofwel dat je onzin aan het vertellen bent. Of dat je liegt. Of ouwe hoeren is dat je eindeloos praat over niks. Als je dan eindeloos praat over niks, dan zeg je nou, wat zijn zij aan het ouwe hoeren? Als iemand jou iets vertelt wat onzin is, kun je zeggen je lult. Als werkwoord dus, je lult. Je lult. Je lult. Je lult gewoon. Of lul niet zo. Of iemand praat de hele tijd blablabla tegen je en je wordt gek. Kun je zeggen stop eens met lullen. Stop eens met praten. Stop eens met lullen. Nou, ik stop nu met lullen en ouwe hoeren. Want dit was wel weer genoeg voor vandaag. Kende jij al sommige van deze? Of waren ze allemaal nieuw? En welke vind je het grappigst? En ken je misschien nog andere synoniemen? Want dit waren maar een paar voorbeelden. Maar er zijn nog veel meer synoniemen voor deze woorden. Ken jij ze? Zet ze dan in de reacties. Wil je ook een beetje meer leren ouwe hoeren in het Nederlands? Nou, stop dan met lanterfanten en wees geen luilak, maar abonneer je nu op mijn kanaal als je nog niet was geabonneerd. En als je dus mee wilt doen aan de giveaway, dan kan dat tot en met zondag. Dus ga dan naar de link in de beschrijving naar de Instagram post. Daar vind je meer informatie. En verder wens ik jullie allemaal natuurlijk weer een fantastische, fijne dag. Niet te veel lummelen. Niet te veel lanterfanten. Wat nog meer? Ruim die troep thuis op. En dan zie ik jullie weer heel gauw in de volgende video. Doei!